Ik denk niet dat we nog meer enderpearls hebben. Damn it. Oh, oh nee, damn it. Daar ging enderpearl. Ja, die walvis, die walvis. Is niet een... Hallo, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video hier op Edeldier. Mijn naam is natuurlijk Jurgen, oftewel Thaldier. Vandaag ben ik weer terug met een spiksplinter nieuwe Trials of Magic. En ook vandaag gaan we er weer lekker tegenaan. Kijken hoeveel duimpjes omhoog we vandaag kunnen halen. En vergeet natuurlijk niet de video te delen met je vrienden als je dit super toffe serie vindt. En dan beginnen we vandaag, voordat we beginnen met de roleplay, met een standbeeld neerzetten hier zo. Ik heb er al eentje neergezet. Dit is namelijk Venamir. Bedankt voor jouw reactie op de vorige video. Wil je nou ook een standbeeld? Dat kan. Laat gewoon een reactie achter. En dan gaan wij eventjes het tweede standbeeld voor vandaag neerzetten. Dan pakken wij even de spulletjes die we daarvoor nodig hebben erbij. En de tweede persoon was Customized Gamers, die een reactie achterlaat van superleuk idee. Ik heb je thumbnail gemaakt. Besides dat zou ik het gewoon super tof vinden. En zijn MC-naam is Ethildrion. En die gaan we ook neerzetten. We gaan er nog eentje hier zo bij zetten. Dat past nog wel. Dus hier komt die. Ethildrion, zei die. Als het goed is, moet hij dan veranderen. Sculpt. Dit is als het goed is. Ethildrion. En daar staat hij. Ethildrion, ik ga nog even checken of ik zijn naam goed heb geschreven. Ik denk het wel, want het heeft een skin aan. Ethildrion. Ja, dat is hem. Dus er staan hier al twee mensen in ons huisje. Wil jij er nou ook bij? Laat dan dus een reactie achter in de reacties. Heel simpel. Deze spulletjes leg ik hier weer lekker terug, want die heb ik alleen hier nodig. En dan gaan we aan de slag met de video van vandaag. Zo, ja, ik zit natuurlijk, ik heb elke keer de lessen bij Laura. We hebben de eerste les nu gehad en we gaan, als het goed is, deze week weer langs voor een tweede lesje. Maar ondertussen ga ik verder met mijn eigen magie. Ik ben druk bezig geweest met mijn eigen magische setup, met mijn mana setup en dat gaat best wel goed. Ik heb ook twee van die dingen gemaakt. Ik heb geen idee waarom ik dat nou weer precies heb gedaan. Maar de mana gaat goed, mijn mana setup. Er wordt heel veel mana gemaakt. En dan wordt goed verspreid over al mijn mana pools. Dus ik denk dat het tijd is voor de volgende stap in mijn kruidenkunde. En dat is hier zo bij Alfheim. En we gaan de Ritual of Gaia gaan we aan beginnen. En daar heb ik heel veel dingen voor nodig. Elementium ingots heb ik daarvoor nodig. Pixie dust. Daar moet ik enderpearls voor door de portal gooien. Deze die kunnen we wat makkelijker maken. Kortom, we moeten nog een heleboel doen. Want buiten dat moeten we ook nog eens zo'n beacon maken. Ja, we hebben best wel veel nodig. Maar ik wil dus daar gewoon alvast wat spulletjes voor gaan verzamelen. En dat kan. Dat kunnen wij zeker. Dus we gaan eerst eens eventjes zorgen dat we hier mana pearls van maken. Zo ja. Dan hebben we daar in ieder geval mana pearls van gemaakt. We hebben dus mana pearls. We hebben deze. Even kijken wat we precies allemaal nodig hadden. We moesten deze dingen gaan maken. Dus we hebben dan 4 keer dit nodig. En 4 keer 2 is 8. En dat moeten we dan weer verdubbelen. Dat is 16 van deze heb ik eigenlijk nodig. Nou ja, dat heb ik nog niet eens. Dus dan moeten we dus maar even kijken of we daaraan kunnen komen. Want dat betekent dus denk ik dat wij meer ijzer nodig hebben. Dus ik ga even kijken hoe ver wij daarmee zijn en hoe ver we daarmee kunnen komen. Om het wat makkelijk te maken ga ik hier dan Epotania even opzoeken. Dan kunnen we makkelijker dingen vinden als we die nodig hebben. Even kijken hoor. Zit hier nog ergens ijzer bij? Dat denk ik helaas niet. Hier zo hebben we nog wel goud. Het goud heb ik ook nodig. We hebben geen ijzer helaas. We hebben hier ook geen ijzer meer. Even kijken of er hier misschien nog wat in zit. En ook hier zit geen ijzer meer in. Dus dat kunnen we helaas nog niet doen. Wat ik wel denk dat we kunnen doen is alvast wat van deze dingen om gaan maken naar dingen die we nodig hadden. En dat was volgens mij dus... ja, we hebben dus pixie dust nodig. Dus dat is enderpearls. En we hebben deze nodig. Daar kunnen we alvast wel wat aan doen. En dat kunnen we doen met deze portal. Hopelijk heb ik genoeg energie om de elfenportal te openen. Nope. Helaas heb ik daar nog niet genoeg energie voor. Dus daar moeten we
even wat meer energie voor sparen. Dat is een beetje jammer, dat is een beetje jammer. Maar misschien kunnen we dan al wel een ander deel van de puzzel maken. Misschien kunnen we deze maken. Mana diamonds hebben we dan nodig. Dus we hebben even 4 diamonds nodig. Zodat we die alvast kunnen gaan maken. Hier heb ik geen diamonds meer zitten. Dan moet ik even snel wat diamonds bijhalen. Zodat ik toch mijn magie kan beginnen. Even kijken. De diamonds zaten hier zo in. Dus we hebben er daar 4 van nodig. En dan kunnen we lekker aan de slag met ons eerste ding maken. Dus even wachten. Deze diamonds moeten we dan wel eventjes mana diamonds van maken. Zo, dan hebben we 4 van die mana diamonds. En even kijken of wij dat item wat we willen maken hier zo kunnen vinden. Het was zo'n blauw Sims teken. Ja, ik vind dat van die Sims dingen. Daar vind ik ze op lijken. Ik zie ze hier niet eens tussen staan. Ben ik nou zo blind? Hallo? Ah, hier zo. Staat gewoon hier. Die moeten we zo maken. 1, 2, 3, 4. We hebben er alvast 4 gemaakt. We hebben nog 5 van deze over. Maar we hebben alvast 4 van deze dingen. Dan denk ik eigenlijk dat ik even een chest ga maken. Waar ik dan alle spulletjes kan verzamelen die ik nodig heb voor mijn Gaia fight. Voor mijn Gaia arena eigenlijk. Deze regen is wel een beetje vervelend aan het worden. Zo, nou, de regen is gelukkig even gestopt. Door een regendansje. Eigenlijk een zonnedansje dan. Maar we hebben dus deze. Die hebben we alvast. En wat hadden we nog meer nodig voor ons ritueel? We hebben elementium nodig. Daar hebben we er dan dus... hadden we er 8 van nodig. En hadden we dus 16 van de mana steel nodig. En de pixie dingen. Daar hebben we er... kijk hoeveel... Pixie dust hebben we er ook 8 van nodig. Dus we hebben ook meer enderpearls nodig. Dus laten we daar eventjes voor kijken of we die alvast kunnen gaan vinden. En anders moeten we dus in ieder geval gaan zoeken naar iron en naar enderpearls. Zodat wij het Gaia ritueel verder kunnen maken. En dan heb ik dat deel van mijn magie af. Maar ik denk dat ik binnenkort ook moet gaan kijken naar hoe ik mijn spullen kan gaan enchanten en zo. Dat is ook wel iets wat wij goed kunnen gebruiken. Even kijken, enderpearls. Zoeken wij hier geen enderpearls. Hier geen... Wacht, we kunnen even kijken of hier nog enderpearls in zitten. Nee. Botania, hier zit er wel nog eentje bij die al veranderd is. Ik ga gewoon voor de zekerheid even snel alles checken. Want ik heb die enderpearls echt nodig. Sorry, maar enderpearls zijn nu voor mij. Ik heb er 8 nodig. Toch? Ja, 8 enderpearls hebben wij nodig. Ik denk niet dat we nog meer enderpearls hebben. Damn it. Oh nee, damn it. Daar ging enderpearl. Oh, damn it. Oké, hier hebben we ook niks nuttigs. Ik denk toch echt dat wij... hier hebben we 4 enderpearls. Dat is best wel chill. Dus dan heb ik er nog maar 1 extra nodig. En die had ik... Oh, hier hebben we nog meer enderpearls. Nou, we hebben er meer dan genoeg. We hebben er nu meer dan genoeg. Dus ik ga ze snel in mana pearls veranderen. Zodat ze allemaal van mij zijn. Zo. En dat betekent dat ik genoeg mana pearls heb nu. Om te veranderen naar... naar pixie dust. Maar dan moeten wij wel de portal aankrijgen. En de portal kunnen we alleen aankrijgen als we meer mana daar hebben. Maar dat kunnen wij misschien wel voor elkaar krijgen. Wij kunnen deze even... Waarom is die nu al leeg? Wat? Dat ging snel leeg. Dat was niet de bedoeling. Oké. Nou ja. Deze hebben we denk ik nog net niet genoeg. We kunnen het nog even 1 keer proberen. Laten we hopen. Blijft hij aan? Nee, hij blijft niet aan. Dus we hebben toch echt nog meer mana nodig. Helaas is het nog niet genoeg om dat ding te activeren. Dan ga ik deze eventjes hier 8 instoppen. Zodat ik die apart hou. En dan doe ik de mana steel ook alvast daarbij. Want die heb ik daar natuurlijk ook
voor nodig. En dan doe ik deze even weer allemaal terugstoppen. Want die kunnen we dan momenteel nog niet echt gebruiken. En dan ga ik denk ik toch maar even op zoek naar meer iron. Want we hebben gewoon veel meer iron nodig. En waar kunnen we dat vinden? Dan moeten we toch maar de mijn induiken, denk ik. Iron is alleen zo zeldzaam tegenwoordig. Even kijken of ik mijn goede pickaxe nog kan vinden. Waar is mijn pickaxe? Waar is mijn goede pickaxe? Ben ik nu echt blind? Ben ik nu gewoon blind? Of ben ik hem kwijt? Ik ben hem kwijt. Well, that's weird. Zo, ik heb mijn eten opgehaald. Of tenminste het eten wat Damien altijd voor ons maakt. En ik ga hier maar eventjes... Wow, de mijn in. En blijkbaar is het hier een slime party. Dus die gaan wij maar eventjes meteen uit de weg roeien. Oh, Jesus. Nou, ik weet niet of we nog slijmballs nodig hadden, maar die hebben we nu in ieder geval wel. Ik wil deze killen. Oké, maar we zijn dus op zoek naar iron, voornamelijk. En hopelijk kunnen we dat hier ergens vinden. Ik heb ook geen torches bij me, denk ik me net. Dus ik ben weer lekker goed voorbereid. Maar deze dingetjes, daar kunnen we ook soms wel eens goede stuff in vinden. Dus die gaan we ook gewoon even kapot maken. En hopelijk dat we dan daar ook iets in tegenkomen. Want tot nu toe nog niet echt super goede stuff. Jij mag ook even dood. Ik zie hier nog geen iron. Ik zie hier wel weer zo'n ding. Dus kunnen we even kijken of hier misschien ook geen iron, helaas. Osmium. Ook niet precies waar we naar op zoek zijn. Helaas. Dat zou zo fijn zijn als we gewoon even snel de goede oor zouden kunnen vinden. Osmium, weer osmium. Heel veel van deze dingen. Wel een diamond, zag ik daar. En we hebben 2 iron kunnen vinden. Dus dat is in ieder geval al iets. Holy shit. Allemaal van die goblins hier. En dan ook nog zo'n slime die gigantisch veel herrie maakt. Zo, oh die kobolds zijn irritant. Maar jij bent zo irritant. Oké, ik ga hier gewoon weg, want ik word gewoon helemaal gek van dit geluid. Heb ik mijn string ring niet meegenomen? Dat is zo dom. Maar we hebben wel diamonds. Diamonds gevonden. Dat is het chillen van de Twilight Forest waar wij in wonen. Het is zoveel diamonds die hier te vinden zijn. Au. Ik zoek iron. Waar ben jij iron? Oh fuck. En mijn zwaard is kapot. Heel fijn. Oké. Gelukkig heb ik mijn staf bij. Want anders dan heb ik helemaal geen wapen meer. Ik ga even proberen te ontsnappen hier. Zo. Maar ja, ik heb dus geen wapen op dit moment. En ik zit wel midden in de mijn. Ik heb wel al 3 iron gevonden. Dat is niet zo heel veel. Oh. Oké, nou dat ging op zich nog wel redelijk goed. Gelukkig heb ik mijn staf. Alleen is mijn staf bijna leeg. Dus ja, dat gaat ook niet... gaat hem niet zo lang volhouden. Oh. Dat is ook niet chill. Au. Oké, alsjeblieft. Kom op. Oh, no. Oké, gelukkig. Ik
denk niet echt dat we nog heel veel gaan vinden zo. Zonder wapen. Dat is niet zo veilig hier. Oh, Enderman. Auw. Oh jee, ik denk dat de Enderman boos worden. Oh nee, toch niet. Oké, hier hebben we in ieder geval weer wat licht. Kunnen we tenminste wel zien. Ik denk dat ik voor nu maar even terug ga. Helaas, zonder alle iron die ik nodig heb. Maar zonder wapen is het niet echt heel chill om hier te zijn. Oké, dit is een weg naar boven. Oké, ik ben ontsnapt. Daar is ons huis weer terug. Ik ga lekker terug. En dan gaan wij de aflevering voor vandaag afsluiten. Hopelijk vond je het weer een leuke aflevering van Trials of Magic. Laat dus een reactie achter als jij dus kans wil maken dat jouw standbeeld in onze boom terechtkomt. Laat ook even weten wat je van de serie vindt en wat we allemaal nog moeten doen in deze modpack. Want er kunnen heel veel dingen nog aankomen. Binnenkort komt de eerste challenge eraan waar we tegen elkaar gaan strijden. Wat en hoe precies zie je dan? Hopelijk vond je het leuk. Vergeet niet even een duimpje omhoog achter te laten. Abonneer zeker ook even op Edeldier. En dan zie ik je hopelijk weer de volgende keer terug met een nieuwe Trials of Magic. Later. We need our smuggler. Holy shit, holy shit, holy shit, holy shit, holy shit, holy shit, holy shit. Holy shit, holy shit. Oké, nou neem ik het potje niet op. Nou oké, ik begin wel. Komt-ie.